cinema, welkom. Dankjewel. Van de 10. Ja, net meer. Net meer. Nee, ik ben iets voller. Och heen. Ja. En dan mag ik heel even, ik ben die naam even kwijt. Artje Lettinga. Ja, Skeletting, ja. En doe dus de regie van de Spetters. Ja, samen met Rineke de Haan. We gaan een duo-regie. Wil dat wat? Ja, dat gaat heel best. Twee hele mooie vrouwen, hè? Ja. Maar ik twee kapiteins, hè? Ja, maar elk een eigen koers. En dat komt eigenlijk uit bij hetzelfde doel. Hoe liep het dat? Spetters, nou, van de bekende film. Hè? Ja, van de bekende film. En wij hadden naast de frituurspetters en de seksuele spetters hebben we er van alles aan toegevoegd. Ik ben benieuwd, vertel. Ja, nee, dus het is een heel mobiel geheel waar we ervan uitzien. Maar een heel mooi verhaal hoe drie hele mooie jongens en wat brengt hen op het levenspaard. En wat voor invloed haar ouders daarop en wat voor moeilijke, makkelijke keuzes maak je daar uitzien. Dus het is een heel mooi verhaal. Ja, Nog een diepere gedachte dus. ja net samen wat. Nee. Hoe werkt het? Hij iemand werk zet om het spul, om nou ja, dat script aan te schreeuwen. Ik bedoel, het is dus net het letterlijke script van die film. Nee, het is zeker net het letterlijke script. We gaan tegenwoordig met Bouke. Hoe heet ik weer van achternaam? Bouke Oldenhof. Oldenhof, ja. Ik ben altijd van de voornaam, ik weet net hoe dat komt. Ik doe best Willem van mij, dan houdt het op. Maar Bouke hebben we er een prachtig mooi verhaal van maken, zodat het echt past bij Tienje en bij wie wij binnen. En dat hebben we op die manier uitzet. Ja. Ja, het is een beetje goed. 3 hoofdrollen ongeveer. Ja, dat klopt. En daar hast je hoe van. Ja, Welke rol pakst toe? ik speel Geert-Jan. En Geert-Jan is een jongen die passie heeft voor motocross. En ouders die in de green en fruit zitten, maar eigenlijk willen daar niks met de meidjes. Hè. Het is motocrossen, dat zit op in. En dan komen de vrouwen een beetje erachteraan. En dan komt de rest. Ja. Witte rol, best die bijvoorbeeld eerst de filmshow, hast die om die daarin te verdiepen of juist net? Nou, ik heb de film nog niet zien. Serieus? Ja, dat is een oude generatie. Hè? Ja, nou ja, het staat op de planning om nog een keer te zien, maar ik merk gewoon, ik ben me net te veel beïnvloeden. Maar het is een beetje vrijwijs misschien. Ja, dat vind ik wel. En het is net dat ik hem expres net zien heb, maar het is meer van ja, ik speel hem en ik wil hem spelen zoals ik ben en zoals ik hem zag. En net zoals hij al spelen is ooit een keer, dus vandaar. Hast je al eens een keer met de oren spelen? Maar de oren, hoe... Die oren hoofdrolspelers? Ja, zeker. Ja, we zijn er ook aan het repeteren. Of van, Ja, maar ik bedoel daarvoor al eens in een oorstuk? Ja, zeker. Bemoei je er net mee? Ja, ja, Echt een regisseur, hè? Nee, dat duidelijk, hè? Ja, dat werkt al. ja, nee, ik heb mij Tim Adema speelde ik niet van hoofdrol, heb ik in G-Square Superstar mee spelen. En in Naïs Revue nog 2 keer. En mijn Leo heb ik in Burgen spelen, Bloedman. Ja. En ik nog een Naïs Revue, dus we kennen ook wel een beetje, ja. Je kan me soms echt te goed kennen, denk ik wel eens, hè? Ja, dat klopt. Ja, dat is wie. Nou, wie in de eerste, in mijn rol heb ik een relatie met Vanke en daar wie eerst een oor Vanke en die koe ik heel goed. En dat is als een relatie speel je must en die klik is dat wel fijn. En, maar die kon wat droom achterna, die kon naar Canada. En dus die is afgehaakt en toen moesten we op zoek naar een naaien. En dan is dat mijn oude wat komt er? En is die klikker ik, maar die klik is er absoluut. Dus dat is, de maakt me absoluut naar droog. Bist toen een regisseur, mij die collega dan, om het zo maar eens even te drukken, die nou wat vrijheid jou toen dit soort jongens of ben je maar redelijk strak? Nee, wij houden een heel grote vrijheid. Vinden wij zelf. En op een gegeven moment ben je natuurlijk wel grenzen. Want er was wel later was die in Holle. Moest een verhaal vertellen? Juist. En dat iedereen zelf doet wat er doet, dan wordt het 20 verhalen bij elkaar. En dan begrijpt net iemand meer wat van. Maar we maken vooral gebruik van wat er is. Dus wat de spelers vanuit hoe ze haar en wat ze zelf goed bevielen. Nou, dat passen we erin. En volgens mij slaagt dat heel mooi. Locatie, hoe ging dat dwaan? En wordt het enorm en groot of juist liets? Het is wel locatietheater. We gaan net een decor. Dus we gaan een heel mooi stukje in Tienje voelen. Waar een prachtige crossbaan komt. En waar het publiek eigenlijk onderdeel is van het hele dorp. Dus ja, het is heel mooi slagen. In die zin, en we hebben een telefooncel. Dus als het nog bij was in de telefooncel, in Tienje staat in. Old school! Ja, dat maakt wel munt. Net slopen jongens, geen graffiti erop. Nee. Nou, dat zou nog kennen. Jaren 80, hè? Misschien maar bezoek nodig. Nee, dus die gaan we erbij plaatsen. En dat is het decor, een crossbaan en een telefooncel. En de rest is al mobiel. Zitten mensen, maar ze mij in het decor of blijven ze zitten, het publiek? We laten ze deze keer afzetten. Ja, maar dat kist ook nog te maken. Dat zijn ze verplaatsen bijvoorbeeld. Nou, wie weet. Nee, maar in eerste instantie is de bedoeling dat het publiek zitten bloot en dat wij mobiel zijn. Hoeveel ben je hem in het hele proces? 4, maar er moet nog een hoop gebeuren. 3 weken te gaan en 24 mei gaan we los. Première.
Nee, dan is nog een try-out. Op begint is met de, ja, natuurlijk. En dan een vreedzand, want dan maken we première. Maar er moet nog wel eens wat gebeuren. Echt goed werkje. Ja, morgen hebben we wel los. Dus een lange dag in de hitte. Is de tekst nog wat in de holle of? Ja, teksten die prima. Ik heb één zin die komt er nog steeds niet uit. Dat bedoelde ik zei. Maar als het West Hindenwoord maar duidelijk is, dan komt het al goed. Ja. Het werken, je de prototype zetten, denk ik. Ja, maar prototype werd je zelf ook van genieten. Dus dat is mooi. En dat je dan zo weet beginnen. En we hopen als die mei en juni dat we de meesten iets prachtigs moois zien leren kennen. Dus dat ga ik in alle vertrouwen in. Zo mag ik het zeggen. Ik krijg al een mooie site. Kun je het adres nog even nemen? Zeker, dat is www.iepenloft.frl. Wat wil je nou nog meer? Ja, Fries hè, dus dan ga je ervoor. Ben je er elkaar op de kip? Ja, we zijn elkaar op de kip. Dus we nodigen iedereen die het zin had om te komen. Zo even op een site kip je een kaart. Let het er net op omkomen. Want feit je het weet dat het zo mooi waar bloot. En dan kunnen we ons heel druk worden en dan gaan we maar beperkt plak. Dus Want hoe vaak wil je hem in principe dit opvieren? 5 keer. 4 keer. Ja. En daar bedoelt het ook bij? Nou ja, tenzij het iedereen in die 5 keer al zei, we maken nog een keer. Dus daar maar wat oors verzinnen. Hè? Mooi waar bloot, dan gaan we een heel prettig kansen. Iepenloft.frl. Absoluut. Succes man. Dankjewel. Kom goed. Ik zou eens een spiezen van het doek komen, het is Iepenloftspel. Ja, nee, dat komt... Jullie is de baan maar ja, op. absoluut. Dat was Patrick. Vies ik net, heb je ook? Absoluut, ja. Om die wedspelen niet te houden. Mooi verhaal, boeiend verhaal in je eigen lading terug. Dank wel, succes! 10 ja, applaus erbij, absoluut.